Goeiedag iedereen te Vogelwaarde. Hier aan de parking van de voetbalvelden is het ook nog even interessant om de tijd te zien met de fiets. Hier heb je dus ook een fietsstalling, eventueel voor de toekomst voor deelfietsen, naar Hulst busstation. Dus deze centrale locatie is bijzonder interessant. Maar bon, nog even de tijd, dus van dit punt tot Hulst busstation.
Zo, dat is de afstand. Dus van fietsstalling naar fietsstalling. Dus hier natuurlijk het Hulst busstation. Dus interessant, van deelfietsen te plaatsen. Stel je hebt geen bus of je hebt geen fiets bij, kan je natuurlijk ook wel van het busstation dan vertrekken terug naar Vogelwaarde.